De band vond het fantastisch. Vanaf de eerste dag dat er al bouwd waren, zo helemaal wies. En ze dachten, maar sokken gaan ze erin. Ze gaan de jongens erin, maasbetie. Dus het is de hele dag droogt in de pannenkooi. Bij basisschool Trimwalda in Gietjerk had de pannakooi een flinke upgrade gekregen. En dat vregen om een feestelijke opening. Nou, we zeiden een pannenkooi, een voetbalveldje. Die openen we met de plaatselijke voetbalclub. Dus we hebben 2 eerste spelers uitgenodigd. En die hebben samen met de kinderen een partijtje tegen elkaar gespeeld. En het team dat het eerste 3 goals had, die opende officieel de pannenkooi. Bij de vernijde kooi kiest de squallen voor doorsemens en veiligens voor de leerlingen. Er lagen alleen maar tegels en in wezen is dat net zo fijn voor de band. Dus toen hier ik betocht, ik in Antea Sport even mailen van misschien willen ze sponsoren. En dus ja, kassa, daar kwamen ze. Het was een pannenkooi met tegels en daar ligt nu een hele mooie kunstgrasmat in. Er ligt ook een hele mooie laag onder, een foamlaag, die komt ergens anders vandaan, dus die is hergebruikt, vandaar ook het duurzaamheidsverhaal. En de planken rondom die zijn gemaakt van gerecycled kunstgras. Ik heb er nog niet echt op gespeeld, dus dat zou ik nog wel graag willen doen. Maar ik vind het heel mooi dat wij op deze manier de school kunnen steunen met een heel mooi pannenveldje.